toen bemerkte ik de parel die haar uniek maakt. Tash, de poting. Op haar wang. Een Tash de poting. Als een punt achter haar schoonheid. Als een puntje op de i van haar identiteit. Een punt waarover waarschijnlijk al vele jongens gevallen zijn. Lange tijd gebeurde er niets. Ik was de grote wijzer die normaal constant in beweging blijft. Zij de kleine die liever bewogen wordt. Beide bewogen we niet.